Johan Jongkind is misschien niet zo beroemd als zijn tijdgenoot Mesdag, maar hij heeft grote invloed gehad op de impressionisten. Monet, Gauguin en Manet komen bij Jongkind letterlijk de kunst afkijken als de Nederlander in Parijs woont. Maar voor Jongkind daar terecht komt, is hij vaak in Midden-Delfland, waar hij langs de Vlaardingervaart zit te tekenen. Jongkind heeft hier geschetst, letterlijk, bij het rechthuis van Zoutenveen. In de bocht bij het rechthuis van Zoutenveen maakt Jongkind onder meer deze ets. De afdruk is natuurlijk in spiegelbeeld, maar het rechthuis is ook vandaag de dag nog steeds goed herkenbaar. Je ziet de puntjes van de daken van het rechthuis en de vaart gewoon. Dus eigenlijk is er niet zo heel erg veel veranderd. En dus moet hier zijn standbeeld komen, aan de ene of de andere kant van het water. Tessa Kleijsen heeft al een minibeeldje, maar ze wil een uitvoering van 2,25 meter op een sokkel. Het is van brons, zoals je ziet, als het patineren is nu ook groen, dus dat valt ook alweer een beetje weg. Dus het is wel een groot herkenningspunt, maar niet storend in het landschap, denken wij. De huidige bewoners van het rechthuis zien het helemaal zitten. Alles wat je aan verhaal er weer bij krijgt, voegt iets toe. Dus het was al een bijzondere plek. Maar het feit dat er in die periode al iemand hier al schetsend langs de kade liep en nou ja, diezelfde persoon later in Parijs bij de impressionisten beroemd of in ieder geval een bekend schilder is geworden. Het is alleen maar heel mooi dat het weer iets toevoegt aan het totale verhaal. Het beeld moet volgend jaar klaar zijn op Jongkinds 200ste geboortedag. Er is nog wel 100.000 euro voor nodig.